Hey, God heeft die beroepen. Vandaag vang ik een nieuwe serie aan en ik freue mich, dat u erbij bent. God heeft een woord voor deze. Mijn naam is Kroon. En ik mag met een nieuwe serie aanvangen, een nieuwe rij van boodschappen, wo God ons beroepen heeft. Te wat zijn we, wat doe ik en waarom zie ik überhaupt doen. En daar wil ik die vandaag nemen, Miene Beroopunk en God. Waarom heeft God mij überhaupt gemerkt? En de eerste vraag is, woher kom ik? Woher zie ik überhaupt op de wereld? Ja, we weten ganz snel, okay, ik heb mijn ouderen en als ik herkom, dat is waar ik fleischlich herkom. Maar woher heeft God den Mensch gemerkt? So, du kannst die eerste Mose durchlesen, wo Gott die Welt geschaffen hat, wo den Mensch gemerkt hat. Und dann lesen wir ganz schnell, was hat Gott wirklich gesagt, als den Mensch merken soll. Woher merkt den? Er will Gemeinschaft haben mit wem. Hij heeft die gemerkt van besonderen plan van Anfang an. Dat wir nicht bloß boef, nu weer Menschen da. Hij heeft die beroepen en du bist mit dem Plan hier. So die erste Frage ist, wo kommst du her? Wer heeft die ursprüngliche Welt? Das ist Gott. Das sind nicht unsere Eltern, das sind nicht alle andere Dinge oder die Umstände, wo wir nicht geboren sind, sondern Gott selbst hat die gewählt, dass du lebst. Dass du da bist, wo du bist. En de nächste Frage, wat du die stellen kannst, om Ruud te vangen, zie ik, door wo God mij beroepen heeft, is wer zie ik? Zie ik dat wat God in mij gezegd heeft? Zie ik dat, leef ik dat? En dat eerste boek, Herr God ons beroepen heeft, dat zijn Kinder Gottes te zijn. Bist du een kind Gottes? Hast du God in dien hart? En dat brengt dan nu te kijken. Dan wil we Ruud vangen, zie ik door wo God mij beroepen heeft? Dat eerste is, wer heeft mij gemerkt? En dat is God. God heeft die beroepen, God heeft die gewählt en de tweede is, wer zie ik? Ik zie een kind Gottes, God heeft mij gewählt en ik wil dat leven wat God voor mij heeft. Ik wil in de vergeving leven. Du bist gewählt, een kind Gottes als eerste te zijn. Niet een hele leiding te zijn, niet alle soorten, die zijn alle goed. Ik zie niet doorheen, sondern dat is zeer goed. Aber Nummer 1 is, we zijn een kind Gottes. Du bist een kind Gottes. En dat is een ding wat zeer wichtig is, wo God ons beroepen heeft, wo Jezus ons vergeving geeft, wo Jezus ons een reine hart geven wil, damit we dat zijn wat God mocht. En de derde vraag wat u die stellen kan van jou is, wo zie ik van jou? Wo bist du von dir? Bist du tevreden op de steed wo du nu bist? Falls du ein Denk, okay, ich fühle mich möglich op de steed wo ich sie nicht bloß möglich fühlen, sondern wirklich im Hart zu sein, okay, ich weiß, Gott hat mich hier angestellt, wo ich sie. Oder zweifelst du immer noch, ich den rechten Bereich, wo do ich die rechten Entscheidungen nehmen, do ich den rechten Handel führen, ich in meinem Leben Dinge, wo ich nicht soll tun. Wenn ich dort nur kijken, diese drei Frauen, das erste nur Frauen, wer hat mich gemerkt, sicher zu sein, wer zie ich, maar ich weiß, wer hat mich gemerkt. En dat derde ding is mijn Entscheidung. Wo zie ik van jou? Zie ik door wo ik mocht zijn, oder moet ik wat ändern, door te zijn wo ik mocht zijn? Wat willst du moeten ändern, door te gaan wo Gott die haben mocht? Ik mocht haben, dus die diese drei Frauen einmal stellen, ganz persönlich im Gebet zu Gott zu sein, Gott vor im Himmel, wies mir, wer zie ik? Wies mir, dass du gemerkt hast, woher hast du mich gemerkt? Und da will ich die Mut merken, bete sie wieder einfach mit dem in das Gespräch mit Gott. Einfach zu Gott zu fragen, Gott, zie ik dein Kind Gottes? Lebe ich wirklich da noch? Wo stehe ich von dir? Wo ist mein Hart rein? Wo ist mein Leben rein? Wo ist mein Handel rein? Dort, wo ich sehe. Und lieber Tauhörcher, da will ich die Mut merken. Red oprechtig für Gott. Und Gott wird die antworten. Wo kann ich dort uitvinden? Dat is met een gemeenschap met God. Want waarom heeft God de mens gemerkt? Waarom heeft hij die in mij gemerkt? Om gemeenschap te gaan. Zeg, God is gemeenschap in Jebäd. En ik spreek dat uit over dien leven. Dat God die mocht bewijzen. Dat God die wordt reden. En dat God is lief die wordt ervullen. En die moment, en daar wo die best, en daar wo die dat heerst. God lief die en du best beroepen.
En so in den nächsten Videos will ich wieder gehen, noch tiefer in Details über die wichtigsten 3 Frauen hast du nu. Wer hat mich gemerkt, wer sehe ich und wo stehe ich von dir? Denk über die Dinge nu und freu Gott, ob Gott wird die leiden und mag Gott die segnen. Wenn du Frauen hast oder du brauchst Jebäd, du kannst mich sehr schreiben.